Grupo Internacional Corsal, GIK-BV, is bereid om de raffinaderij over te nemen. Al eerder waren ze in gesprek met de overheid, maar toen heeft minister-president Pisas en minister Cooper doelbewust voor CPR gekozen. Dat zegt Rutzel Marta, woordvoerder van GIK. Hij heeft een brief gestuurd waarin hij aangeeft dat GIK de mogelijkheden heeft om de operatie over te nemen voor de raffinaderij, maar dat hij betreurt dat in een eerdere instantie bewust voor CPR is gekozen en dat heeft niet het resultaat opgeleverd waarop men hoopte, aldus Marta. De politie van Curaçao heeft in haar wekelijkse reportage laten weten dat in de periode tussen 13 en 19 februari er 15 gevallen van relationeel geweld zijn geregistreerd. En dat is opnieuw een hoog aantal. In de afgelopen maanden zijn er vaker hoge aantallen van relationeel geweld geregistreerd. De politie noemt het zorgwekkend. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Gisteren werd in de rechtbank een zaak behandeld van een man die zijn 8-jarig nichtje zou hebben misbruikt. De rechter heeft op verzoek van de verdediging van de man de zaak uitgesteld, zodat de verdediging meer tijd heeft om zich voor te bereiden op de verdediging. De man zou het meisje hebben verleid met woorden en haar hebben gedwongen tot seksuele handelingen. Dit zou zich hebben afgespeeld tussen maart en november 2022. Ook zou hij foto's en video's van het meisje hebben gemaakt en zou hij voor haar hebben gemasturbeerd. Een man is gisteren na het zwemmen in elkaar gezakt en overleden. Dat gebeurde op het strand van Bocasami. De man was met een aantal bekenden en was gaan zwemmen. Op een gegeven moment kreeg hij problemen in het water, maar wist wel op eigen kracht naar de kant te komen. Daar zakte hij na enige tijd in elkaar. Reanimatie door omstanders en na aankomst van de ziekenauto door ambulancepersoneel mocht niet meer baten. Tijdens de Marcha de Despedida, de afsluitende avond van het carnaval, zijn er 10 mensen gearresteerd. Ze hielden zich ofwel niet aan de politieorders, of ze hadden wapens of drugs bij zich. De politie heeft verder veel gecontroleerd aan het illegaal verkopen van eten. Verschillende waarschuwingen zijn uitgedeeld en ook is een horecazaak betrapt op het afspelen van te harde muziek. Gisteren vond in de rechtbank een zaak plaats tegen een 41-jarige Curaçaose man. Er wordt ervan verdacht meubels en een koelkast naar Nederland te hebben gestuurd. In de koelkast zou hij 34 kilo cocaïne hebben verstopt. De zaak kwam aan het licht in november toen een drugshond alarm sloeg toen het ging controleren bij de meubels en de koelkast. De zaak kon gisteren niet helemaal behandeld worden en is voorlopig uitgesteld. Het is een grote angst voor veel mensen die vaak op de weg zijn. Gisteren op de Krakkersbaiweg is een auto over de kop geslagen nadat het in een gat in de weg was gereden. Zoals bekend zijn er meerdere gaten in de wegen op Curaçao. De vrouwelijke chauffeur moest gisteren naar het ziekenhuis worden gebracht. De zaak wordt verder onderzocht, maar volgens haar was het duidelijk. Ze reed over de weg, kwam met haar auto in een gat terecht en sloeg over de kop. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.